is gebouwd in rond 1900 door Calabri-Frères, gebroeders Calabri uit het Franse Montbourget. Het verschil tussen een paard en een pony is de stokmaat. De stokmaat onder 1,49 meter is pony en boven 1,49 meter is paard. De ponies luisteren naar de naam King en George. Dus voor hetzelfde gemak hebben we het hier over King George. Langs echtgenote Nancy is in charge als groom. En het fluitje wat ze op haar hoge hoed heeft, doen wij cockade. Het is natuurlijk heel nostalgisch, zo'n koetsenparade. Het was ook bijzonder, ten meer omdat het een heel internationaal evenement was. Daar hebben we koetsen meegedaan van Frankrijk, België, Luxemburg, Nederland. Dus het was echt een zeer geslaagde dag. We hebben natuurlijk ook Aardenburg weer op de kaart gezet, wat ook heel erg belangrijk is voor de streek.